is de puzzelpost, hij zit online. Er zit een heel soort goede antwoorden bij. De foto weer vanzelfs van Teske de Schepper. Zij had een foto posten op bijen, dat die heel wichtig binnen voor de natuur. Dat is natuurlijk exact. En ik je nou naar Klaske, zij heeft het antwoord goed en ze krijgt dit boek. Klaske, ik kom erop. Het boek bij me. Het is een prachtig uitzicht. En als het goed is, en het Klaske hier. Hoi! Hey Klaske! Ren maar snel achterom. Het is mooi warm om. Hier is droog. Dat is vanzelfs het goede antwoord op een puzzelpost. Ja, leuk hè? En omdat de oorlog met de afstand houden moeten, maar ik het boek die al even tag gooien. Oké, komt-ie. Komt ie, ja? Ja, Hoppa! yes. Hartstikke Cool. goed. Hey, viel zo die ik wel een beetje in zo'n Klaske? Nee, dat valt mooi. Ik heb broeken en familie om me heen, dus dat valt nog aan. Meestal nou wel een persoon, tag die dan in dit bericht. Hey, meestal ik alweer sporten. Ja, ik ben sporten. Ik ga vanmiddag naar de sportschool daar. En natuurlijk met de orometer haren, maar Ja. dat gaat volgens mij aardig goed. Klaske gaat dus vanmiddag weer sporten, maar wat voor sport doe je? En maak je maar weer los. Laat het weten in de reacties. Besef je niet dat wij in vrije leven? Als er een uitdenkst en hoe dan wat er alleen ken en mogelijk is, nou ja, dan denkst je wel even van wat leven we goed, wat hebben we het goed. Wat geeft je als eerste dwaan als alles er mij? Nou, ik denk dat ik heel snel naar de feestjes sta. Moest ik nog een stukje lezen in het boek? Ja, tuurlijk. Juiste ben ik verschrikkelijk jelworden. De waard om 8 uur in een heel uit skillen. Ik toch net doors of de kamien. Waar? Dat begreepst wel. Maar doet ze alle zijn dat het vers qua jongens of de post weer, waard ik restiger. Heste wel een beetje een bende van maken. Weet je wel, hè? Ja, zou ik even de stofzoeger pakken? Wist nou ik dat ik bij Dijkdel kom om zijn boek te brengen? Doch dan mij om de eerstvolgende puzzelpost en waar weet je dan straks bij Dijk voor de door? Geen, hè? Nee, kom op. En de ANWB komt er al aan. Yo, bedankt jongen. Er komt een Klaske bij. Hartstikke gezellig. Ik denk, snel naar huis. Filmkamertje. Lekker mooi. Nou, mooi balen. Maar de ANWB die komt er aan. Dus dan zullen we dan wel even zien hoe het komt.